Als je lampjes sjugge, denk je vaak aan het varrier. Maar de eerste lampjes ben al geboren. We leren nu op het heden een 400 lampje. Dat is even een ploegje van tevoren, wat we eigenlijk altijd doen. Maar normaal gingen we altijd in maart, april en lieten 2000 lieten we altijd lampje. En nu dus even 400 wat eerder. En deze 400, die lampjes die nu geboren worden, die gaan aan mijn peeske alweer voort. Dan is direct wel weer vraag naar zoeglam. Nou, en zoeglam zijn lampjes die het nou bij de mem drinken. En die ben dan al oud genoeg, zeg maar, voor te gaan. Ja, dat is even een mooie bijeenkomst, zeg maar, om er even bij te doen. Ook kan de drukte zo beter verdeeld worden. In Maas vond die weer heel goed. We naaien strieën en kulen en die lietse hokjes werd ze dan even in zitten. Die doen we Maas ook. En dan is het gewoon, en normaal ben we nou gewoon in het veld in, maar onze weiders bezig die nog in het long rennen van verleden tier. En dan komen we tolboer thuis, nou zullen we weer even, hoe gaat het hier? Nou en dat is om 3 uur. Als je even thuis bent, dan zul je even. En mijn heid gaat er dan s'nachts wel even, die gaat let op bed. Dan zit er nog even en een heel wijze nacht een keer al. En dan morgen ben we er weer en dan zullen we wel hoe het komt. Voor het grootste gedeelte redden de skiërs zichzelf wel. Dat is skiërs sowieso op zich wel. Vooral die van u, want die redden hun wel, maar je bent er puur bij. Nou gaat er eentje lammen dat je die zo snel mogelijk naar zo'n liets hokje brengen. Nou dan kun je de mem zich op de lam focussen. Ja, ik wil in het guttenhok. Maar stel je voor, hij gaat toe afdraaien en de eentje gaat links en de andere gaat rechts. Ja, dan gaat het smoor ook om zijn lam bij haar te houden. Nou ja, als ze dan in zijn hokje zit, nou dan kissen failliet als het ware. Nou, daar redden ze hun wel. Het verschilt heel erg hoe lang het wordt voordat de lampjes maar de mem weer bij de groep kennen. Een trailing, ja, die zit natuurlijk wat langer. Een eenling zit er haast helemaal niet in. Die kan wel in de keppel rennen blijven, want de mem die kan wel op die ene passen. Maar een tweelingje, ja, dat is heel verschillend. Dat de mem een goed jaar had en de lam die pakt het heel snel op. Ja, dan kunnen ze er binnen 2-3 dagen wel weer uit. En sommigen, ja, dikke lam, die zitten er soms aan die of 2. Ja, dat is heel verschillend. Deze komen naar Bix, deze lampjes, dus allebei, nou, die gaan en deze nek. We passen er 110% op. Dus zeker een mooi leven.